Het wie een kwarte maar voele brand die van de mond bij Spaansen op de industriehaven Uitpruts. Personeel bezocht het vuur zelfs te blussen, maar dat slag er net. De oorzaak wie gauw bekend. Vermoedelijk bij onderhoudsreparatiewerkzaamheden is een vonk ontstaan, waardoor de installatie vlam heeft gevat. Over wat voor installatie hebben we het hier achter ons? Nou, dit is wat ze in de branche een brekerij, wasserij, zeverij noemen van bouwgrondstoffen. Intië verwerkt het Spaansen 1 miljoen ton ozon en grind uit de Noordzee. De groenstoffen gaan naar alle grote beton- en bouwbedrijven in Noord-Nederland. Maar die on- en afvier leidt voor eerst stil. Het hazenbedrijf is toch de bron in het hertrekken. Ja, het letterlijke bedrijf staat nu stil. Dus er liggen tientallen schepen liggen er te wachten om geladen te worden. En er liggen schepen op zee te wachten om gelost te worden. Dus je kunt zich voorstellen dat is een grote ramp. De skeer onder loods en installatie worden roerst op 4 miljoen euro. Maar de vervolgskeer is mogelijk nog groter. Zo zeggen skippers in de Hazerhaven van de Moon hadden inkomsten letterlijk in reek opgaan. Ja, we zouden hier laden, maar ja, mijn voorganger was net vol, dus hij had geluk. En toen was het gebeurd. Want hoeveel zou u meenemen? 785 ton grind zouden we laaien. Voor kampen. En nu? En nu waarschijnlijk leeg weg. Ja, er ligt een strop van een paar dagen natuurlijk. Spaansen bezieken het in 2 weken weer bouwgroenstoffen te leveren. Zo gauw mogelijk, want het hazenbedrijf wil de slag net missen in deze minnetieren van de bouw. Het gaat inderdaad niet goed in de bouw. We zijn zelf ook een van de grootste woningproducenten in Nederland. We bouwen zo'n 1500 woningen per jaar. Nou, daar gaat het al niet goed mee en dit is letterlijk een van de kurken waar het bedrijf op draait. Omdat de bouwgrondstoffen schaars zijn en wij het op zo'n grootschalige manier doen, kunnen wij daar rendement mee halen en het bedrijf mee ondersteunen.